Hier dan is, als je op de scootje gaat zien wat je dit is wat goed is. En dit was altijd daar. Ja, hier ruikt. Zoek je die hele dag. Ik hou daar waar ik gevallen. Hier dan, kijk op een volging. Dan zie je wie ze doen. Die zit die broek in het blauw. Dan wil ik zien het. Ja. Jij zal een mens. 1,9. Meneer, hallo. Goed met u. As hierdie manne as mense hulle nie afneem op 'n skou nie, dan kry hulle weer nooit alleen. Maar ek gaan nou eers hierdie ding stop.